Ramen, deuren, verandas? Reinaars Aluminium. Grote glaspartijen, slanke profielen en optimale isolatie. Vind je vakman op reinaars.be. Bongo krijgt 2 jaar lang de fles warme melk met bananensmaak. En hij droeg luiers. De directeursvrouw verschoonde hem minstens 3 maal per dag, tot hij op het potje leerde gaan. Na een poosje ontgroeide hij de peutertijd en ging hij op verkenning in de villa en de zoo. De zoo van Zwartberg fascineert mij mateloos. Ik schreef een kinderboek, gebaseerd op geruchten en verhalen, en ga nu ook op journalistiek onderzoek. De droom van dierentuindirecteur Marcel Wouters begon veelbelovend, maar liep tragisch af toen de dierentuin in de jaren 90 noodgedwongen haar deuren moest sluiten. De Limburger in Belgium is an appalling zoo by any standards. The problem is, there are no standards. Hoe kon het zover komen? Wat zijn de waargebeurde feiten achter mijn knotsgekke kinderboek? En is het mogelijk dat de waarheid fictie overtreft? Mijn naam is Lien van de Kerkhof, journalist bij Het Belang van Limburg. Samen met mijn collega Cato Poelmans onderzoek ik de geschiedenis van de legendarische dierentuin in Limburg. Hoe zijn die herinneringen als kind eigenlijk? Hoe herinnert jij je die villa, de omgeving, de sfeer? Als kind fantastisch. Als kind is dat een fantastische ervaring. Je kunt natuurlijk zeggen, ja, je bent opgegroeid tussen die dieren, maar zelfs al word je daartussen geboren, je weet wel dat het iets bijzonders is. Ja? En je bent ook heel betrokken met dieren. Als kind, super. Natuurlijk, in de klas zeg je dan, mijn opa die heeft een dierentuin. Niet echt, ik was een heel asociaal kind. Ik sprak niet veel in de klas. Ik dacht meer en ik hield mijn mond vooral. Ik zou daarmee opgeschept hebben. Nee, deed ik niet. En ik ben nog altijd, op sociaal vlak ben ik nog altijd een klein beetje een buitenbeentje. Bart, de kleinzoon van Marcel Wouters en zijn vrouw Isabel, praat honderduit over zijn kindertijd. Hij en ik zitten op het terras van een drukbezochte brasserie, samen met Cato. Hij vertelt over de vele chimpansees uit zijn kinderjaren die als baby's in het huis van zijn ouders werden grootgebracht. Hij beschouwde er zelfs één als zijn broertje. Bongo, Bimbo, Suma, Thibaut. Nee, echt, ik vind het super. Voor mij was dat is familie. Een chimpansee is geen... ik ben gek van honden, ik ben gek van katten. Maar zo'n chimpansee is mens. Hè? Dat is nog iets verder toch. Het gaat toch nog een stap verder. Ik zou het niet weten, ik heb nooit een broertje gehad. Ja. Dat een chimpansee is. Jij wel, hè? Ja, klopt. Maar met Bongo, fantastische tijden gehad. Dus als baby, die wordt dan opgebracht. In het begin is dat, zoals met iedere baby. Ik heb geen kinderen. Ja. Aan een baby heb je niet zo heel veel, vind ik dan, persoonlijk. Vanaf het moment dat ze wat ouder worden en je ermee kunt beginnen te spelen, dan vind ik het leuk worden. En dat had ik met Bongo ook. En met Bongo ook toen hij volwassen werd ook. Je pakte hem vast, ik pakte hem in zijn nek, je kon hem kietelen, hij lacht. Een chimpansee lacht, dat is zoals een mens. Ik heb ook ooit een zwaar auto-ongeval gehad, waarbij dat ik uit een auto ben geslingerd en ik heb littekens hier nog. En ook altijd als ik dan met hem bezig was, ja, je zat dan met je mouwen opgestroopt of zo, en hij ziet dat dan. Dus dan begint hij dan zo met zijn vinger en dan met uw armen en hij begint daarop te likken en te kussen en zo. Dat was een band, ik vind, dat is een band die je hebt met zo'n dier, dat je eigenlijk zelfs niet met een mens hebt. Dat is heel mooi. En ik ben blij dat ik die ervaring heb. En de meeste mensen hebben dat niet. Ja. Dus Bongo werd verstoten door zijn moeder en werd dan opgevangen in de villa. Hij sliep daar dan ook? Hij sliep, ja, in een koets. Zoals een kind. Bongo is daar opgebracht zoals een kind. Heeft daar ook de liefde gehad als een kind.
Waarschijnlijk een redelijk verwend nest zelf, zou ik zeggen. Kreeg altijd zijn goesting, maar nee, als een kind werd hij daar opgebracht. Nu, men kan dus gaan zeggen dat men zoiets niet mag laten gebeuren en dat je de natuur zijn werk moet laten doen en bla bla bla. Maar goed, het waren onze apen, wij beslissen, punt. Klaar. Dus wij zijn van mening dat ieder dier, want die moeder ook is ook in gevangenschap opgebracht. De reden waarom dat Bongo verstoten wordt door de moeder, is door de ziekelijke situatie waarin dat de moeder zat, een situatie waarin dat de mens dat dier brengt. Ja? En wij vinden, en dat hebben we altijd gevonden, en dat is een onderdeel van het probleem wat we altijd hebben gehad, dat ieder dier recht heeft op leven, ook als het niet het perfecte natuurlijke leven is. Bongo was niet alleen de oogappel van de familie Wouters, maar ook de publiekslieveling van de bezoekers van de zoo. Dat blijkt bijvoorbeeld uit de verjaardagskaarten die Bongo kreeg, waarvan we er eentje ontdekken tijdens ons bezoek aan Guido en zijn vrouw Marie-Joche. Guido verwijst Cato en mij door naar Jeff Habix, de man die de verhalen over de zoo van Zwartberg misschien wel beter kent dan de familie Wouters zelf. Jeff bezit een hele zak met post voor Bongo. Het was ook zo, omdat het een zo populair diertje was, dat het heel veel fanmail kreeg van kinderen die naar hier kwamen. En die dan nadien brieven schreven van, oh Bongo, proficiat met die verjaardag. En het was heel fijn. We hebben daar een paar brieven van kunnen bemachtigen. En het spreekt uit die brieven dat ze daar heel gelukkig mee waren. Ja. Je hebt die brieven bij, Jeff. Ja, die zitten er. Ja. Maar ik heb er een paar maar bij me. Hè. Ja, dat is wel heel fijn om eens naar te kijken. Hè? Dus Bongo kreeg fanmail. Bongo kreeg fanmail, ja. En dan zelfs aangestuurd met een briefomslag. Maar dan moet ik mijn leesbril omzetten, want een oude mens is geen jongen meer. En daar waren dus heel persoonlijk. Het is zo mooi ook nog in het groen. En... Ja, er waren allerlei kleuren. Hè. Wacht, ik ga eventjes. Maar je mocht het zelf zien. Ja, dit is nu een wat heel moeilijk geschreven. Hè. Hier staat bijvoorbeeld, lieve Bongo, hoe gaat het met jou? Met mij gaat alles goed. Dag Bongo, vriendinnetje Katrijn of Carlijn, kan de naam niet goed. Maar je moet het zelf maar eens lezen, want ik kan het heel moeilijk. Carlijn, inderdaad. Carlijn, hè? Dat is een mooi briefje voor Bongo, ja. Ja, en zo zijn er verschillende briefjes gekomen, ook met tekeningen. Ik zal eens kijken wat ik hier nog bij me heb. Ja, lezen. Met een mooie tekening, zie je. Dus daar staat er, dag Bongo, hoe gaat het met je? Het is al lang geleden dat ik je gezien heb. Maar in de zomer komen we langs. Zeg, ik ben 10 jaar geworden en jij, hoeveel ben jij er nu? Hieronder zul je een portret zien, raad eens wie dat is. Van harte, Sylvie. En dan staat er een hele mooie tekening van Bongo, die me eerder doet denken aan Choco van Jommeke. Dat is Choco van Jommeke, ja, inderdaad. Ja. Dus, dat is toch ongelooflijk? Ja, dat was echt een vedette hier. Ja, dank je. En dat was dus eigenlijk een hele lange brief. Een lange brief toch voor een kindje. Misschien niet helemaal voorlezen. Doe maar. Ja, als ik het kan lezen. Ja. Hè. Hallo Bongo de chimpansee. Hoe gaat het met jou? Met mij gaat alles goed. Weet je wie ik ben? Andy Kolen. Doe de groetjes maar aan je zus. Jullie zijn allebei schatten. Weet je dat? Ja, ik kan het moeilijk lezen. Hè. De mensenzus of de chimpanseezus? Goeie vraag. Dat is ook zo, ja. Die zus en die broertjes, die zaten daar ook bij. Hè. Ja, maar ja, we weten dat Bart ook het broertje van Bongo was. Klopt, hè. En dat werd dan ook een aapje. Hè. Ik ga tegen mijn juffrouw zeggen dat we... Goh, kun jij dat lezen? Sorry, hè. Op schoolreis moeten komen. We vinden het fijn dat we jou hebben leren kennen. Heel veel groetjes en een dikke zoen van Andy. En dan staat er een heel mooi tekeningetje bij, Bongo. Allee, heel mooi, voor een kindje wel. Hè. En dan staat Andy er ook naast getekend. En dan heeft hij nog, of zij, een tekening gemaakt met de zoo. Met de aapje. Limburgse zoo staat erop. Limburgse zoo, vergeet mij niet. En daarom ook dat we het boek geschreven hebben, we willen het zo niet vergeten. Ja. Toch? Mooi, ik vind dat echt ontroerend, die post van die kinderen. Ja, ik heb er maar enkele nu bij me, maar die kregen heel veel kaartjes en briefjes, ja. En dat ook was, als mevrouw Wouters dat zag en dat vertelde, was ook heel, heel enthousiast altijd. Hè. Dat deed daar toch wel wat.
De tafel ligt plots vol met kaartjes en kindertekeningen voor Bongo. De chimpansee werd overladen met fanmail. En het is duidelijk dat hij echt de vedette was van de dierentuin. Tussen de vele brieven ligt ook een oud foldertje met het opschrift Limburgse Zoo. Wat is dit? Dat is een plannetje. Dat is het plannetje, hè. Mm-hmm. Ja, dat is het plannetje van de zoo wat uitkwam begin jaren 80. En daar staan dus een hele plattegrond op. Met natuurlijk de 2 torentjes als je binnenkomt in de zoo. Dat was onherkenbaar. En direct als je binnenkomt rechts, kon je ook dingen kopen. Dierenvoeding, nootjes en koekjes voor de dieren. Terwijl ze zelf altijd zeiden, wow, je mocht de dieren niet voederen. Maar anderzijds verkochten ze toch wel snoepjes. Hè? Dat was wel typisch. Dan had je dan ook hier het grote nummer 12. Dat is een heel groot gebied waar vroeger de tennisvelden en zo waren van de mijndirecteur. Hè? Daar waren toen dan de roofdieren gekomen. Gelijk de leeuwen, de tijgers, de panters. Die zaten daar allemaal naast elkaar. Er was een gebrul van je welste daar in die omgeving. Maar je ziet, dat was het eerste deel wat begin van de zoo gekomen is. Later hebben ze 16 hectare bijgekocht. En dat was een heel groot gebied. Want als je heel het gebied doorgaat, kom je uiteindelijk hier van achter aan safari. Dat was dus het eethuis waar je kon gaan eten. En met het zicht op de grote hoefdieren allemaal. De runderen die daar stonden, de giraffen en zebra's, al die verschillende dieren. Zelf dan ook ooit in een restaurant safari geweest? Ik zelf wel ook, ja. Ik ben er ook een paar keer gaan eten. Ja, kijk, ik ben heel dikwijls in de zoo geweest. Dan ging ik daar soms wel eens eten, maar meestal in de kleine snacksjes ging ik halen. Ja. Yes! Oké, Lien, we zitten in de auto, dus we gaan naar het centrum van Hasselt, want we hebben daar afgesproken in een hotel met de kinderen van de uitbater van Safari, het restaurant Safari midden in de dierentuin. Want daar had chef al iets over verteld tijdens zijn gesprek met ons, maar hij was ook niet de enige die daar herinneringen aan had, hè? Nee, toen dat we op de Facebookpagina van het Belang van Limburg een oproep hebben geplaatst naar verhalen over de Zoo van Zwartberg, toen regenden het reacties over restaurant Safari. Blijkbaar werden daar vroeger heel veel feestjes gegeven, tussen de dieren eigenlijk. En dat is bij heel veel mensen blijven hangen. Ja, ik snap het wel. Maar die man die is wel al dood, hè, van Safari. Die is een paar jaar geleden gestorven. De uitbater dan van het restaurant, geloof ik. Ja. En het was eigenlijk zijn kleinzoon die ons een berichtje heeft gestuurd. Dus zijn moeder en onkel, dus de kinderen van de uitbater, die zouden nog echt hebben meegeholpen in het restaurant. En ja, het belangrijkste, ze zouden Marcel Wouters heel goed hebben gekend. Ja, en eigenlijk gaan we daarvoor, hè, Lien. We willen gewoon een beetje anekdotes losvissen over Marcel. Mm-hmm. Ja, als dat kan. En ook een beetje de sfeer oproepen van toen. Hè. Safari ging open in het jaar 1976. Dus het restaurant heeft ongeveer 20 jaar bestaan. Ja, oké, we gaan zien wat die mensen te zeggen hebben. Ja. En trouwens, als we daar zelfs zijn, dan moet je misschien parkeren aan Quartier Bleu. Ja, oké, dat is goed. Cato en ik spreken af met Sylvia en Jos Ballings, dochter en zoon van uitbater Michel Ballings, in een hotel in Hasselt. Ik ben Sylvia. Ik heb daar in het restaurant Safari heb ik vakantiewerk gedaan bij mijn vader vanaf mijn 15e tot mijn 18e, 19e. En ja, in de keuken. Ik ben Jos Ballings, de broer van Sylvia Ballings. Ik heb ook vakantiewerk gedaan daar. Ik heb ook heel andere dingen gedaan voor mijn vader van het restaurant Safari. Het was een heel fijne, aangename tijd. En we hebben veel meegemaakt, ja. Een restaurant in een dierentuin, ik denk dat kan niet anders dan een succes zijn. Daar moet veel volk komen. Inderdaad. We hadden in het begin veel dagjestoeristen met bussen. Die kwamen daar alle dagen. Dat was echt een overrompeling. Ja. En qua oppervlakte was de Zoo van Zwartberg eigenlijk de grootste zoo van België. Dat was een hele mooie oppervlakte. En mijn vader deed ook de uitbatingen buitenuit. Qua souvenirverkoop en ijsjesverkoop en die dingen allemaal, snoepverkoop. Dat was ook allemaal de verantwoordelijkheid van uw vader, ja. Dat wist ik niet. Ja. Ik zie hier een oud foldertje, om het zo te noemen. Ik vind dat het interieur ook echt tot de verbeelding spreekt. Hoe zag het eruit? Kan je dat eens beschrijven? Ja, dat was echt nog
hoe kun je het noemen, oldschool. Zo wat echt klassiek. Allemaal met opgezette dieren. Geruite gordijntjes, terprietjes, alles uit hout. Ja, heel oldschool. In vergelijking met nu, ik denk niet dat je dat nog gaat vinden. Ik vind dat het eruit ziet zoals een heel gezellig restaurant in de Ardennen of zoiets. Ja. Ja. Juist. En dus het was dan niet enkel voor dagjestoeristen, maar er werden ook heel veel feestjes en evenementen georganiseerd. Ja, klopt. Ja. Vooral bruiloftfeesten, communiefeesten. En wat was het concept dan? Dus je gaf daar een trouwfeest of een communiefeest en je mocht dan ook rondlopen in de dierentuin? Ja, inderdaad, dat was bijvoorbeeld een prijs afgesproken. En daar waren kaartjes inbegrepen. De mensen kregen dan kaartjes, de klanten of de gasten. En die konden dan ook de dierentuin bezoeken tegelijkertijd. Wat ik interessant vind, is natuurlijk wat jullie zich nog herinneren van de familie Wouters, die Marcel Wouters. Wat was dat voor iemand in jullie herinneringen? Dat was een heel Norse man voor mij, omdat ik was er bang van. Ik was ook alweer een stuk jonger dan mijn broer. En ik weet nog goed dat ik daar mijn vakantiewerk aan toen was. En mijn huidige man nu, die kwam mij dan halen als ik gedaan heb met werken. En hij komt daar aan de poort binnen. En meneer Wouters komt daar met zijn geweer af bij mijn man, huidige man. En hij zegt, wat kom jij hier doen? Ja, ik kom mijn vriendin halen. De dochter van de baas. Ja, mocht hem dan natuurlijk binnen, maar dat was heel angstaanjagend dat er iemand met een geweer voor je stond. Dus ik was bang van die man. Is Marcel Wouters eigenlijk ooit zelf eens een keer komen eten in jullie restaurant? Misschien stiekem als iedereen weg was. Ja. Ik denk het niet. Nee. We hadden eigenlijk niet anders verwacht. Ook Sylvia en Jos herinneren zich dierentuindirecteur Marcel Wouters als een eigenwijs figuur met een Nors kantje. En het contact tussen Marcel en hun vader Michel liep niet altijd van een leien dakje. Dat was niet altijd grote liefde. Ze hadden regelmatig zakelijke geschillen op allerlei gebied. Met respect voor Marcel Wouters, hij was geen eerlijk zakenman, dus hield zich nooit aan zijn woord. Hij kon echt gemeen uit de hoek komen. Maar dat is dan altijd weer goed gekomen met de juiste bemiddeling en onderhandelingen. Dat was niet altijd koekenij. Nee. Jos noemt Marcel, zoals wij hem al eerder beschreven, een knorrenpot. Knorrenpot en misschien een beetje pestgedrag. Dus zij liet een tractor komen met een aanhangwagen vol mest. En ik heb die gewoon leeg voor de deur van het safari. En de mensen zaten dan natuurlijk met bepaalde geur opgezadeld. Het is wel daarna opgeruimd, dezelfde dag nog, maar er waren ook bepaalde instanties bij betrokken, omdat... Dat was als een deurwaarder om het op te lossen. Hè? Ja. Echt? Daar moest een deurwaarder bij gehaald worden? Ja. Maar dat lijkt me nu toch geen commercieel intelligente zet van Marcel, want dat is toch ook het restaurant in zijn dierentuin? Zoals Marcel, als hij zijn goesting niet kreeg, dan deed hij zo van die rare dingen. Ja. En over wat zou dat gegaan kunnen hebben? Dat weet ik echt niet. Dat weet ik niet meer. Waarschijnlijk ook weer iets heel stoms. Ja. Dat verbaast me ook niet, als we de verhalen horen. Ja, nee, wat hij wel dikwijls had. Dus mensen die feest kwamen geven, kregen een ticketje om de zoo te bezoeken. Hij kwam die zelf altijd controleren, die mensen. Hè? Of die waren met een ticketje aan. Hè? En dat was zo vervelend ook. Hè? Die mensen waren voor een feest. Dan komt er zo naar met zo'n stofjas en zo. Ticketje, hè? Geen fraude, dingen niet. Hè? Zo van die, ja, dat maakt geen indruk. Ik bedoel, dat is... Ja. Maar nu komen de goede verhalen. Ja, zo zich verstoppen en zo, camoufleren en zo. Dat iemand kunnen pakken die geen ticketje had. Zo van die dingen allemaal. Hè. Om mijn vader te kunnen zeggen, dat is iemand van uw feest en die heeft geen ticketje. Hè. Dat moet ik bijbetalen. Hè. Ja. Maar installeren die zich daar ergens om te spioneren? Ja. Allee, er komen nog eens iets te weten, hè? Geen normale zo, denk ik. Ik wil die man nu niet slecht maken, hè, maar het is de waarheid. Cato en ik moeten er stiekem een beetje om lachen. Het beeld van Marcel Wouters, gecamoufleerd in het groen, die de bezoekers van het dierentuinrestaurant van achter een struik in de gaten houdt.
Want oh wee, als je zonder ticket durfde binnenglippen. Jullie zagen wel de sluiting van de zoo aankomen al, veronderstel ik, hè? Ja, toch wel. Dat gevoel hadden we wel, ja. Daar werd niet over gepraat, maar we voelen dat aankomen. Ja. Daar werd niet over gepraat. Waarom niet? Onder ons, hè? Nee. Waarom niet? Dat was geen thema. Maar was dat dan te pijnlijk om over te praten? Of... Want ja, de zaak moest dan dichtgaan. Mijn vader was er heel gevoelig aan. Die was er ziek van geworden. Door al die dingen van de zoo, voor zijn safari. Dat was zijn kindje. Dat safari, dat was zijn ding. En ja, hij was daar gevoelig aan. Hij was er ook kapot van dat moest stoppen. Ja. Ja, dat snappen we, want inderdaad, hè, de reacties, de positieve reacties van de mensen waren echt massaal. Wat doet dat met jullie, dat er nog zoveel mensen daar dan op Facebook op reageren en zeggen van oh ja, dit en dat hebben wij daar nog gedaan, dat was zo leuk. Dat geeft een goed gevoel, ja. Dat is ook nostalgie, ja. Dat is fijn als we zo horen. Luister goed, we laten onze dierverzorgers poseren naast een verdoofde zeepoe met een jachtgeweer en doen alsof het dier dood is. Daarna sturen we een foto met een brief op naar de krant. Door de beslissing van de minister worden onze planteters voortaan opgepuzzeld door de vleeseters. Restaurant Safari was een bloeiende zaak die bijdroeg aan het succes van de dierentuin. Maar vertaalde het succes van de zoo zich ook financieel? Wanneer we met Jeff in het salon van de directeursvilla zitten, duiken we in enkele anekdotes uit zijn boek. Jeff, in uw boek lezen we dat de zoo van Zwartberg in de beginjaren eigenlijk heel veel bezoekers aantrok. 300.000 per jaar lees ik. Maar je schrijft ook dat, hoewel dat de dierentuin heel erg succesvol was, de zoo heel verlieslatend was. Dus in het jaar 1985 organiseerde Marcel Wouters een grote persconferentie om het 15-jarige bestaan van de dierentuin te duiden. En op die persconferentie gaat je ook heel uitgebreid in op je boek. Ja, dat klopt. Maar misschien om het gemakkelijk te maken zal ik het stukje voorlezen waarover dat gaat. Hè? Een minuutje, ik ga het zoeken. Hè? Eens kijken hier, ja. Even zoeken. Ah, ja, ik heb het. Ja. Kijk, hier is het. Dus de familie Wouters stond in voor een boeiende rondleiding door de zoo. In het restaurant Safari kregen de correspondenten een gevulde persmap met een overzicht van 15 jaar zoo. Ja, waarom ik bij deze persconferentie even blijf stilstaan, is omdat die persmap een gedetailleerd overzicht geeft van het begin van de dierentuin tot 1985, periode waarin Marcel's privékapitaal constant diende aangesproken te worden. En dit om de zoo dus open te houden. Begonnen als een uit de hand gelopen hobby, evolueerde het dierenpark tot een zoo met faam tot zelfs in het buitenland. De materialen en de behuizing van de dieren werden in het begin vooral gerecupereerd van de toen nog overblijvende mijninstallaties. De mijn had bijvoorbeeld dynamiet onder de afgedankte gebouwen geplaatst. Marcel Wouters kocht die bakstenen ervan op en bouwde daarmee verblijven voor de dieren. Het privézwembad van de gewezen mijndirecteur groeide uit tot een place to be voor allerlei watervogels. De aanwezige serres boden voortaan een huisvesting voor exotische vogelsoorten. En, zoals al aangehaald, de zinkputten van de mijn deden voortaan dienst als berenkuilen. Ja, dus dat waren eigenlijk allemaal dingen die in die persconferentie werden aangehaald. Nu, in dat hoofdstuk citeert je ook een of ander krantenartikel over de grote kweekresultaten toen. Iets grappig. Weet je wat ik bedoel? Ja, ik weet wat je bedoelt, ja. Dat was een journalist van het Nederlands blad, de Limburger, en die schreef dat moet je toch eens goed beluisteren, hè, dat de apen van de zoo van Zwartberg hoog nodig, kan je je voorstellen, aan de pil moesten. Ja, er waren zoveel apen dat er een speciaal paviljoen voor hen werd gebouwd, met binnen- en een buitenverblijf. Maar chef, dat is eigenlijk allemaal goed nieuws tot nu toe. Maar wat ik dan niet begrijp, waarom was die zoo nooit rendabel, ondanks al het succes?
Ja, je moet zeker weten, in het beginjaren moest alles uitgebouwd worden en dat kostte enorm veel geld. En op een bepaald ogenblik had hij dan meer dan 3000 dieren. Kun je je voorstellen, die moeten allemaal verzorgd worden, die moeten allemaal eten krijgen, ook als er geen inkomsten zijn, als het winter is bijvoorbeeld. En dat er ook andere kosten zijn, ik denk aan die verwarmingskosten, het personeel, elektriciteitskosten, onderhoudskosten, publiciteit, ja, noem maar op. Dat konden ze allemaal niet zelf dragen. Ja, ze moesten het wel zelf dragen, maar daarom waren ze verlieslatend. Wat was dan eigenlijk de bedoeling van die persconferentie? Wat wilde de familie Wouters bereiken? Ja, zij wilden natuurlijk veel meer publiek bereiken. En daarom, en je kunt niet iets op de markt zetten zonder een goede promotie. En dat heeft hij ook altijd ingezien. En vandaar dat die persconferentie er kwam. Ja, het is ook zo dat in dat jaar het aantal bezoekers is gestegen van 300.000 naar 400.000. Dat is eigenlijk al de invloed geweest van die persconferentie onder andere. Dus ik denk wel dat dat een goede zet is geweest, ja. En was die persconferentie dan misschien ook geen signaal naar de overheid? Een noodkreet of zoiets? Ja, ik denk niet zozeer een noodkreet, want hij wilde toch geen subsidies aanvaarden. Hij wilde ook geen inmenging vanuit de overheid. Maar ik denk wel dat het een statement was van kijk, ik moet hier alles zelf doen met mijn eigen middelen. En kijk wat ik toch allemaal bereikt heb. Ik denk dat het zo moet bekeken worden. Chef, ze wilden eigenlijk van in het begin geen hulp van de overheid. Je zegt ook geen inmenging van de overheid. Begrijpt jij eigenlijk waarom? Want ze hadden dat geld toch wel kunnen gebruiken? Ja, maar hem kennende, Marcel kennende, de hele familie Wouters kennende, is het zo dat zij, als men natuurlijk subsidies aanvaardt, dat men ook voor een stukje moet luisteren naar een aantal voorwaarden die gesteld worden. Hè. Dus hoe zegt dat spreekwoord weer? Wiens brood men eet? Nee, wiens woord men spreekt, diens brood men eet of zoiets. Ik denk dat hij dat niet wilde. Hij zou liever honger geleden hebben, om het zo te zeggen. Want wat daar logisch op volgt, ik denk in het jaar 1986 heeft de familie Wouters eigenlijk flink wat problemen opnieuw met diezelfde overheid, met heel wat instanties. Dat wordt een jaar waarin de dierentuin zwarte sneeuw ziet, hè, Jeff, 1986. De dieren lijden honger, want er was helemaal niet genoeg vlees. Het is zo dat de dieren, een dierentuin krijgt een aantal slachthuizen toebedeeld waar ze dus afgekeurd vlees kunnen gaan halen voor de dieren. Dan gaat het echt over vlees wat niet meer geschikt is voor menselijke consumptie dus. En het ministerie van Landbouw voorziet een aantal slachthuizen die toegewezen worden aan een dierentuin bijvoorbeeld. En moet ik zeggen, het juiste bedrag van kilo's wat gegeven wordt, is afhankelijk van het aantal roofdieren dat een zoo heeft. En voor Genk betekende dat dus, voor Zwartberg, dat hij recht had op, ik geloof, 3600 kilo afgekeurd vlees. Maar, en dat was het grote probleem, die moest hij gaan halen in 2 slachthuizen. En dat kon hij nooit bereiken in 2 slachthuizen alleen. En vandaar dus dat op een bepaald ogenblik hij ook, figuurlijk zal ik maar zeggen, de koe bij de horens gepakt heeft. En heeft hij bij een aantal veehouders zelf kadavers gaan ophalen, die hij dan kreeg, met een kleine vergoeding. En die mensen die dat deden, hadden natuurlijk ook voordelen van, want zij konden dat aftrekken van de belastingen. Ja, ik geloof dat mijn opa dat zelfs deed. Echt? Die had een boerderij in Kinrooi. Ja, mijn mama vertelde dat en dan kregen ze ook gratis tickets en zo voor de zoo. Ja, dat zou kunnen. Ja, voor wat hoort wat. Hè. En op die manier hadden ze dan toch wel een grote voorraad, denk van een 20-tal ton vlees in voorraad. Het is in koelcellen gehouden. Maar wat bleek dan? Ook dat mocht niet, want daarvoor heb je ook vergunningen nodig. Je mocht ook zomaar geen afgedankt of afgekeurd vlees in een koelcel behouden zonder vergunning. En vandaar dat hij op een bepaald ogenblik met te weinig vlees zat voor zijn roofdieren. En dan is er een bepaalde oplossing gecreëerd in de pers, een creatieve oplossing, zoals dat dan heet. Zoals je ook met creatieve belastingen kunt invullen natuurlijk. En dat is dan heeft dan geleid tot een bepaalde zet, zal ik maar zeggen. Je bedoelt dat beruchte artikel over die gevelde zeeboes, denk ik. Dat klopt, ja. Het is zo dat dan de officiële versie luidt dat hij in de pers een aantal zeeboes liet afslachten of afmaken in zijn eigen zoo. Dat hij die neerschoot, bij manier van spreken, om toch zomaar wat vlees te krijgen voor zijn roofdieren. Daar werd ook in de pers, maar dat is een heel raar verhaal, melding gemaakt van het feit dat hij bijvoorbeeld een zeeboe heeft neergeschoten waarin de zoo staat naast een neergeschoten
zeeboe. Een zeeboe is een grote bultrund, kent die wel met die grote bulten. Hè. En in feite zegt de familie Wouters, nee, wat wij in echt gedaan hebben, is die zeeboe niet afgeschoten, maar we hebben die verdoofd, want die moest toch aan zijn hoeve ergens bijgewerkt worden. En vandaar dus dat men dat nu gebruik gemaakt heeft om aan de pers duidelijk te maken van kijk, we hebben onze dieren moeten afschieten, om toch maar eten te kunnen geven aan onze roofdieren. Een beetje in scène gezet eigenlijk. Ja, fake news avant la lettre schrijf ik in mijn boek. Hè. Dus u weet het niet. Familie Wouters blijft erbij dat zij dat niet echt gedaan hebben. Hè. En dat ze dat dus echt geïnsceneerd hebben. Maar dus in de pers stond het van kijk, het is wel gebeurd. De vraag is altijd, wat is het juiste verhaal? Ik weet het ook niet, durf het niet zeggen. Ik vermoed wel dat ze de familie Wouters kennende, dat ze toch wel geen dieren zouden afgemaakt hebben. En ik weet het dus niet, ik durf het niet zeggen. De problemen met het ministerie van Landbouw en het grote vleestekort dat daardoor ontstaat, kwamen mij ook ter oren tijdens de research voor mijn kinderboek. De journalist die onder één hoedje zou hebben gespeeld met de familie Wouters, prikkelde mijn verbeelding. Hij schreef dat er zeeboes werden gedood als laatste redmiddel voor de roofdieren, terwijl ze in het echt werden verdoofd. Ik laat de passage uit mijn boek zien aan Guido, die middag dat ik samen met Cato bij hem op de koffie ben. Ik wil van hem horen hoe het echt is gegaan. We deden alsof, dus we moesten gewoon dus eigenlijk de media halen, dus voor het publiek wat mee te krijgen. En dus er was een Nelore zeeboe, dus waarvan de hoeven moesten gekapt worden. Je ziet dat ook op de foto, hij heeft ellenlange hoeven. En dan we maakten van de gelegenheid gebruik. De dierenarts had het beest verdoofd. Ik ben daar langs gaan staan met een riotgun. En dan zo gezegd werd dat dier geslacht is voor te voeden aan de dieren. Maar dat is natuurlijk nooit gebeurd. Maar daarmee hebben we eigenlijk ons doel bereikt. De VRT kwam enkele dagen nadien. En dan hebben we dus eigenlijk de boel eigenlijk in gang gezet. Door de druk die de familie Wouters uitoefent met hun acties in de media, haalt ze haar slag uiteindelijk thuis. Nadat de roofdieren maandenlang veel te weinig voedsel hebben, krijgt de Zoo van Zwartberg extra slachthuizen toegewezen. Maar het is wel even spannend geweest, Sam. De dieren hebben wel even honger gehad. De dieren hebben even honger gehad, misschien wel, ja. Maar ik moet zeggen, we hebben het toch goed onze plan kunnen trekken. Ja, we zijn tegen de muur geplaatst tot en met, inderdaad. Ben ik aan het denken of ik daarop ga inpikken of dat ik eerst... Want er is nog wel iets dat ik heel interessant vind, dat we zeker moeten kort bespreken. Er zijn ooit bavianen geweest die Genk ook nogal op stelten hebben gezet, hè? In de volgende aflevering hoor je hoe een aanval van zijn eigen honingberen dierentuindirecteur Marcel Wouters bijna fataal wordt. En hoe 2 bavianen het dagenlang bond maken in Genk en omstreken. Dit was De Zoo van Zwartberg, een productie van Het Belang van Limburg in samenwerking met de buren. Reacties op deze aflevering zijn welkom op podcast@hetbelangvanlimburg.be. Vond je deze aflevering leuk? Abonneer je dan op de reeks De Zoo van Zwartberg in je favoriete podcast-app en laat een review na. Zo vinden ook andere mensen gemakkelijk de weg naar deze podcast. Benieuwd naar meer nieuws en verhalen uit onze provincie? Ontdek onze voordelige leesformules op hbvl.be/voordelig.